Waar in Limburg kan je het goedkoopst een huis kopen? De Federatie van Notarissen heeft de vastgoedprijzen per gemeente bekendgemaakt. Dat zijn de prijzen die vorig jaar gemiddeld betaald werden voor een huis of een appartement. En wat blijkt, in Limburg waren de huizen vorig jaar het goedkoopst in Heers. Daar kostte een woning gemiddeld €276.000. In Hasselt betaalde je dan weer het meest, gemiddeld €387.000. De duurste appartementen kocht je verrassend niet in Hasselt, maar wel in de gemeente Welle. Daar was een appartement gemiddeld €339.000. In As waren de appartementen dan weer het goedkoopst, met gemiddeld €213.000. Nog opvallend, meer jongeren kopen een huis of appartement. Ze gaan bewust op zoek naar betaalbaarder vastgoed. Zo waren in As, waar een appartement het goedkoopst is, vorig jaar 7 op de 10 kopers van een appartement tussen 18 en 30 jaar oud. Alle conclusies over de nieuwe notarisbarometer lees je in de HBVL-app. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je meer Limburgs nieuws? Abonneer je dan nu op ons kanaal of check het in de HBVL-app.